Ja, goeie is gewoon aan hier in zijn. Dus ik ben reuze benieuwd wat ik Joert van jou te zien krijg. Goedemiddag, ik ben Lidwien. Dag Lidwien, ik ben Henk. Ik ben stadsgids hier bij het historisch centrum Ljouwert. Okay. Dit is het startpunt van zo'n 20 verschillende routes door de stad met een thema. Okay. En vanmiddag pik ik uit al die thema's een heel iets beetje in dit hoekje van de stad. We rennen nu terug de Pijlsteeg. Dat is een onderdeel van de 11 stegenroute. Het heet een steeg, maar het was in de middeleeuwen een van de belangrijkste invalswegen naar Ljouwert. Oh, dat is de historische... Dit is de Pijlsteeg. Daar op eind stie een poorten. Ja? Hier weer de staatsgreft. Ja. Hier stie wat lietse hoesjes en zo. Nou, Ja, hier ja. komen we straks bij de grote kerken. Maar dit weer het hele stadje. Maar wat tijd hebben we het dan nou over? Dan hebben we het over de tijd omstreeks 1300, 1200, 1300. Oh, dus dat is wel heel lang geleden. Ja. We rennen nu langs een van de oudste moorden van Ljouwert. Dit is de refter van het klooster. En we gaan nou een paadje in. Nou, door te weten zien dat 90% van al Ljouwerters dat paadje net kennen. Daar is het paard. Hier is het paard. Oké. Dit is een van de mooiste paadjes van de stad, vind ik. Ja. He, met die moorden, met al die soorten stingen. Zo. Ja, maar ook de gieltjes. Ook de gieltjes, ja. En je hebt ook in de moorden Ja, die zijn oud van alles en nou wat repareerd, hield in weer. Nou, dit weer dus een stukje van het klooster. Dan was toen het horen best, nou, hoe werd het precies Oké. stieën? Oké. Want de rest van het klooster, dat is voort. Dan moest je indenken dat het klooster, die kan nog een heel eind uitroen. Ja? Dat is alleen Robert. Dit weer een soort gamma. De koest is steenkeepje. Door de mensen voortwien, Ja? hadden ze dit gewoon vertut eens gelitten. Ja, en daar En terug. de bouwmaterialen hebben ze weer verkocht. Ja. Dit is het klooster van bovenaf. Oh, en dat is de grote kerk, Dat is want de dat grote is, kerk. ja, want dat is de toer en die zullen we daar. Ja. Ja. We rennen nu aan de eerste zijde van het kerk langs, bij het koor. Oké. En dan komen we bij het zogenaamde Oranje Poortje. Dat is de officiële ingang van de stad. Dat is die zien, er staat een sinaasappelbiemke, een oranje biemke staat er bovenop. Zo. En Hier dan dus mocht alleen nog maar de stadhouder in. alleen nog de stadhouder en zijn familie vanzelf. Zo. Nou, de Sjost heeft dus een aantal huizen, oorspronkelijk weer achter elke door en elk ruit wie één huis. En dat weer bestemd voor weduwen. Mevrouw van IJzenga en haar man hebben dit bouwen laten en ze konden dus weduwen hier gratis wijnen laten. Oké. Maar dit is een van de mooiste hofjes van de stad. Dit is echt zo'n prototype hofje. Hè? Een bleek in het midden, een pomp. Ja. Nou, je stiet vroeger daar nog huisjes in het midden. Maar Ik nog. Hier Ja, staan maar- ik nog huisjes. hier zie je direct nog huisjes ergens staan. Want Zo. die huizen zelf hier geen het toilet. Ik zou je echt wel bij je kijk. willen. Het is zo gezellig, maar zien allen bij elkaar. Mag die op? Ja, het is nou een wenningstichting die het beheert. Dus Het is net meer alleen nog voor weduwen. nee. Dames, het lekker naar het zien. Heerlijk, hè? Maar dit is een mooi stukje layout. Dit is een prachtig stukje. Wauw. Nou, ik vind dat ze dit schitterend restaureerd hebben. Ja. Nou Lidwien, dit is dan het einde van uw kwart rondleiding toch een stukje van Ljouwert. Dit is het eind van uw rondleiding, maar hier is einst Ljouwert begonnen. Zo. Zo'n 100 jaar na Christus komen hier de eerste Ljouwerters te wijnen. 100 jaar Christus. 100 na Christus. Nou, dan is het echt wel een historische kern van jou. We staan hier op een heel historisch punt. Ja. En een hele mooie historische wandeling. Nou, dank je. Absoluut. Ik vond het echt een hele mooie kuiertocht. Het is elke keer weer een verrassing en het is elke keer weer leuk. Ljouwert is echt een stad om eens een keer mijn oren eigen te bezien.
hier in de Lendevallei, in de stalling waar van Bewolvergeer. En ik zie weer een jaskerkers van Frieske Geer. Dus we zullen hier de natuur wel weer ingaan. Nou met je. Hey, hoi. Hey, Hendrik. Hoe is het, Fien? Waar gaan we heen? We gaan naar de Lindevallei. En ik neem allemaal aan boord. Kom maar in, succes en meid zit maar los. En een mooi waar bij. Zin is krijgt een beetje voort, maar... Yo. Yes! Ik neem je nou mee naar de Van Helema polder. Daar is Ja. een veel oud Ruske. En nou, dat gaan we eens even bezien. Helemaal, daar kom je bekend voor. Ja, dat is een vrij belangrijke familie in Friesland West. Met de 4 ontginningen had zij een heel soort dwaande West. En daar hebben ze al hier petgatten en legakkers, striepen hebben ze daar maken. En daar hebben ze dat 4 oplijn te droegen. En uiteindelijk hebben ze daar dus het yield mee verzinnen. Hier is het werken vroeger. Hier is heel goed werken, ja, want dat weer heel zwaar werk, want dat 4 moest van onder het water, Ja. grutpad opgeroepen worden. En dan lijnen ze dat te droegen. Turf. Dat turf, hè? Ja, Uiteindelijk was ja. dat natuurlijk turf. En dat moesten ze nog heel vaak omkeren, omdat dat natuurlijk heel wierd weer. En nou, voordat het echt goed droeg weer en goed bruinen kon, hier staat dus nog een paar keer in de hand. Dus, Ja, ja. die werden net al wat vroeger hier. Nee, die hint hier zwier Ja. qua werkje. Ja. Het is wel een mooi gebied achterlaten. Ja, want uiteindelijk is dat nou, de rest dus nog die petgatten, Ja. hele lange wetters en die striepen. Ja, dat verlangt het nou en daar zit dus nou een heel soort natuurwaarden uiteindelijk in. Ja, daar komt er altijd vast in, daar is het Van Helema Sluiske. Het nou functie? Nee, hij Hij heeft in heeft die geen zin geen functie meer natuurlijk, net meer hoe het er van oorsprong Nee. broekt is. We hebben nou wel een schottek in zitten, zodat we het water in de polder die erachter leidt, nou juist wat heger houden Ja, kunnen, omdat dat goed is voor de natuur. Maar net meer als sluiske in functie. Ah, daar is de sluis. Daar is de sluis, Het sluiske. het sluiske, het Van Helema sluiske. Ja. Dat hebben we vorig jaar helemaal opnieuw gerestaureerd. En dus Dus- juist eigenlijk alleen nog maar 2 Alles in hij. land. Ja, alles is nog nieuw. Alles in hij. Ja, alles is nieuw. Ze hadden het ook al hier opnieuw uitbaggeren. Ja. En vroeger koers natuurlijk daar waar je gewoon helemaal het gebied eigenlijk in. En dan helden ze de turf op en uiteindelijk gingen ze er hier dan weer uit met een volle preem met alle turven. En dan ging dat weer richting de kop van Noord-Holland. Van Helema Sluiske ben we nu aanstaan bij de poldermolen aan. Er staat een vrijwillige molenaarsproeg op die te wachten en die hebben een rondleiding van die betocht. En een bakje koffie. En een bakje koffie. Ben jou de molenaar? Ik ben de moeder hier. De moeder, maar ik. De gooier. Oh, en wat draait er mooi, hè? Hij draait hartstikke mooi. Hij zit mooi op de wien. Kijk maar. Hij stier eerst een beetje op het westen. We hebben nu wat op het noordwesten gezet. Dus hij zit mooi keurig op de wien. Hier is er nog voor makken. Mjelje. Mielle. En dit is een schroef. In het Nederlands is dat een vijzel, maar in het Fries nemen ze dat een schroef. En dat is wel mooi, want hij schroeft als het ware Water het mee. water van de polder naar de boezem toe. Waarom is voor een veengebied zo'n molen zo belangrijk? Nou, het water, hè, want als het regent, dan komt het water in de polder steeds hoger te staan. Ja, dan kun je moeilijk veen stekken. Hè, dan is het te volle water, dan is het te sompig, dan is het een beetje moerasachtig. En moet het water mat voortpompen worden. En daar ben de moeder van broekt. En hij zit hier op deze plek, zit hier nou 100 jaar. En eigenlijk is het nog steeds zo, als de mensen hier het riet snijden willen, dan moet het water ook niet te heek zijn, want Ja, dan precies. werkt dat niet lekker. Dus we hebben al een functie. Ja. Ja, ik vind het prachtig. Ik vind het goed al gewerkt en dat het al zonder elektriciteit of dieselolie of wat dan maar ik werken, dat is toch prachtig mooi. Ja, mooi dat je goed. Nou, zo, we hebben een mooi midgehand. Hier bij de Lendevallei, bij Wolvergeer en bij de Moen en bij de Helema Sluiske van het Frieske Geer. En ik heb een beeld geleerd.